Het is weer vreemde maar het liep nooit van de door. Dit nemen ze tapspan. Hoeveel is dit het, Ivo? Het moet er nog beginnen. Ja. Ik snap het gewoon niet. Ik snap dat doen. Nee. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorden wie live, Noorden wie live, Noorden wie live, maar Willem de Vries. Hebben er wat zin in meesten? Ja, zeker. Zeker. Dat kan wel enthousiaster, hè? Hebben er wat zin in? Waar ben je? Dag. Nou, goeie. Ja, dat ken ik. Ben je mangemermaten? Ja, wees. De man van mannenclub. Echt wel. En hier zitten. Hier zit Anno van der Werf en Bas Kleiner. Ja, hallo dan. Onmisbaar. Onmisbaar. Lekker bakje koffie. Ja, we spelen even voor de blues. Het is tijd voor Noorderwien live. En natuurlijk deze backstage vlag. Je hebt heel waarschijnlijk naar de vlag van Regina en Dirk en Maaike. Ja, en dan kom ik vanzelf wel weer aan de beurt. Geniet ervan. Wat gebeurt er nou? Wat gebeurt er nou? Ik ga in mijn eken dat wij even schakelen naar de stoomboot van Sinterklaas. Ja. En wij hebben Frieske Pieter online, jongens. Frieske Pieter, hallo. Kom er maar in. Ik heb Volkert zijn mobiel even in beslag genomen. Dat is mooi, want dan kan ik even vlaggen. Volkert die vlagt dan ook wel eens van Noorderwien live. Ik ben Frieske Pieter. Wij zitten nu op de stoomboot richting Garderdiek. Daar komen we snel aan. Nou ja, natuurlijk eerst die dakken, maar dan vliegen we het naar Garderdiek daar. Hoe we dat doggen, misschien maar een bus, geen idee. We repeteren nu op de stoomboot voor Lekker Eeuw. En dat is een Sinterklaas voorstelling. Die spelen wij in de Schouwens in Garderdiek. Dus komen we snel naar de intocht. Maar we spelen hem ook nog in de Bittler van Wergeer. En we spelen hem ook nog een beetje in Friesland in Opende. En dat is in de Grenzerpijn. Je kan wel even op de website zien van www.stichtingblinder.nl. Daar staat alles op wat je hem weten moet. Als je hem naar die voorstelling komen willen, is hartstikke leuk. Dus ik zou zeggen, net stinnen, maar erheen en wij gaan even onder de gang. Je hebt een pitje pirouette, draai eens een rondje. Ja, shit, dat kan ze heel goed, shit. Nou, tot zover. Ik zou zeggen, lekker sliepen. In de rustmodus wel? Ja, helemaal zen. Ja, dat is heel belangrijk. Dat is heel belangrijk. Ja. Dat is gewoon pieken op je momenten en rust nemen als het kan. Ja. Dus dat is Willem een voorbeeld voor ons allemaal. Nee, ik zit er heel goed uit. Ja, daarom. Daar moet je net op twijfelen. Ja. Nee. Maar is op die winnen denken. Gerrit had een skeldoel. Pekel. Wie kent hem niet? Wie kent hem niet? Mensen van mijn generatie Kennen mij niet. Nee. Maar dan is het wel handig om even uit te leggen waarvan we deze meneer moeten kennen. Nou ja, ik heb in mijn leven zo'n 4000 televisieprogramma's gemaakt. Heel veel kinderprogramma's vroeger. Dus je vader en je moeder kennen mij misschien wel. Van Wordt Vervolgd bijvoorbeeld. Ja. Telekids. Ja, Mijn Eerste Keer. Of Dit is Disney. En nog een heleboel van dat soort programma's. En daarnaast heb ik veel cabaret gemaakt. Veel cabaretprogramma's. Cabaret? Jazeker, dat is ook dat is ook mijn ding, cabaret. Ja. Ik heb als je in de archieven van het Nederlands Instituut voor Beeld en Geluid, waar ik oprichter mede van ben, daar kan je heel veel cabaret dingen terugvinden. En als je kijkt bij Uitzending Gemist, kan je bijvoorbeeld een tweeluik zien wat vorig jaar december is uitgezonden over de geschiedenis van het vaderlandse televisiecabaret. En zo ben ik op alle mogelijke manieren ook bezig een beetje de chroniqueur van het medium televisie te zijn. Met direct mijn gaas op. Oh jee. Want ja, wat ben wij zonder regisseur? Dat ben we zonder Willem. Of large softpix voordeelverpakkingen voor maar 5 Dat is wel een mooi beeld, zagen. Dan zit ik even zien wat er al hier op die auto komt. Deal gesloten. We zitten nog in de reclame. Betalen via Marktplaats.
Snel, Pauze. en veiliger. Het is pauze, ja. Pauzefilmpje. Marktplaats. Ja. Mooie foto's. Dat komt er mooi, hè? We beginnen camera 2. En daar is hij. Even weer de bol ophijsen. Wat weer, hè? Ja. Koffietijd is weer voorbij. Toen krijg ik al te doen. Nee, ik zie het te doen. Oh, zie je te doen. Ja. Was wel weer burg. Kijk hem maar regeld. Wat zijn succes. Ja. Maar alles. Dankjewel. Geniet ervan. Komt goed. Succes op squal. Dank je. Komt goed. En hoe kan mensen die volgen? Via is de Facebookpagina Sera Music. En Instagram. En Instagram. Tuurlijk, Instagram. Net Dus via. like is de pagina.